Maar ik dacht dat het zo goed geopen. Hoe jij ze nou? Op een ingang kan je niet hebben van dit. Halleluja, ilamaxen. May magkroon ka kasi ni Moy ng panisayara. Kaya ilang kakroon para peksan at magkroon. O sa para kas at magkroon. Apostol, pastor, yakan, kauna lang. Kilas magkroon na natin ni Moy ng panisayara. Ik dank po ako. Ik weet niet hoeveel maten we zien. Maar ik ga niet op de doen, maar ik weet hoe niet. Maar ik wil voor je en ik volgende moeder. Wat dan jij is van hier als gezien moedersdag. Mag vreugde en vrede ieder vol. Ik dank bij je keer als waardeel ons als jong mensen die onze ouders zien. Maar dan is er nog steeds dezelfde ouders wie voor spot. Dezelfde ouders wie voor omgiet. En ik wil net voor je en ik voor moeder. Blijf met die jaren en schuil met die jaren. Maar nou, als je aan dat ik